Nou, dat is heel waardevol om samen met de minister-president, maar ook met de vice-premier, om samen te komen om het te hebben over de uitdagingen, maar ook de kansen die de relatie tussen Nederland en Aruba biedt. We hebben het gehad over vele onderwerpen, als het gaat om onderwijs, als het gaat om het versterken van de relaties, maar ook thema's op het gebied van financiën en hoe we de komende jaren de relaties zien. Wat ons betreft als Vaste Kamercommissie zijn we heel blij dat er een nieuw kabinet is dat ambitie toont. En wij gaan de komende tijd hopelijk op veel van deze onderwerpen met de Arubaanse regering stappen maken. Waarbij zowel voor de Nederlandse bevolking als de Arubaanse bevolking er een wisselwerking ontstaat. Waarbij we beide van kunnen genieten en de vrucht van plukken. Dus daar gaan we voor. Wij hebben de plannen gehoord. Wij zien ook een toenadering naar Nederland. Dat juichen wij toe. Dat we denken dat een sterk koninkrijk dat iets is waar ieder bij gebaat is. Dus wij hebben de voornemens gehoord. Uiteraard moeten we de komende jaren gaan zien welke thema's opgepakt worden en op welke wijze. En daar hebben we als parlement ook een eigen rol in. Ook een controlerende rol op sommige thema's. Maar wij zien een veelbelovende start en wensen hun ook veel succes.